dat maken van zo'n tour, dat is een hele tour. En dat is een kunst op zich, een ambacht was, zou ik zeggen. We hebben hier een expert zitten die voor de boerenbroerlof allemaal die kappen maakt. Dankjewel. Ik ben Tina Christus. En ik ben getrouwd met Jos Christus. En zijn moeder was Wit Nel. En iedereen moet het verleden weten dat Wit Nel al jaren de kappen gemaakt heeft voor de verschillende gezelschappen in het verleden. Dus daar is het eigenlijk van die schoonmoeder hier overgenomen. Ja. Okay. Die toeren, ik zeg nog steeds toer, maar het is kap. Het is kap, ja. De kap bestaat onder 2 onderdelen. De ondermuts en de toer. En de toer zit dus bovenop en samen hebben ze een kap. En wie huurt zo'n kap nog gemaakt in? Ja, het is een hele puzzel om het zo te zeggen. Ik doe het altijd in de vorm van een workshop met de dames van het gezelschap, wat die de boerenbroerlof organiseren. En we beginnen met de patronen. Ik heb hier verschillende patronen liggen van de ondermuts bijvoorbeeld. Er zit een sluiertje bij, een passtukje. Ik zal direct even zeggen wat het allemaal is. Hier liggen de materialen allemaal. Er gewoon heel veel materialen, verschillende materialen in. Dit is het stof voor de lente. Er is ook stof voor het munkje erbij. Dit is Vliselien Creatief. Dat is zeg maar het beginsel van het munkje. Dat komt dadelijk eroverheen. Dit is kant. Dan komt deze satine band erop gestikt. En het komt boven op de toer. Dit zijn de onderdelen van het ondermutsje. Dat is de tulle, het sluiertje, het passtukje, voor de gesteven kant. Dit is nog niet gesteven, maar dit komt dan strakjes aan het passtukje. De keperband komt erop. Aan het sluiertje komt nog een stukje kant. Om het stevig te houden hebben we leedonrood. En uiteindelijk op de toer komen ook nog wat bloempjes erop. Dus het is niet zo, ik maak even een kap. Dat zijn heel veel losse onderdelen die ze dan in stappen moet samenstellen. Ja. En nu hebben we dat, ga je allemaal liggen, daar is de patronen en die materialen. En dan ga je ze de handwerk doen, zal ik maar zeggen, om de losse onderdelen te maken. Ja, dan gaan we de puzzel een beetje proberen in elkaar te zetten. Eerst doen we nog de materialen die genaaid moeten worden en aan elkaar gemaakt worden met spelden. Dat is dan de tweede ronde, zeg maar. Met speltjes vastzetten, zodat degenen die bij de naaimachine zitten, dat meteen onder het naaimachine kunnen doen. Dit is een lint. En dit is inmiddels de gesteven kant. Die doe ik dan altijd toe zelf met stiefselkloor maken. Dat dus spannen tussen metalen draden. Dit is de kant met de satine lint. Dus dat wordt er ook op gespeld. Zodat iemand dit ook onder het naaimachine kan, meteen door kan stikken. En dan hebben we hier het sluiertje. Daar zit de kant al aangespeld. Zoals de zeus. Het werd wel altijd heel mooi. En dat kan ook dan allemaal vast gestikt worden. Munkje weer aan elkaar gezet en dan komt zo'n ijzerdreutje nog overheen. Dit is dat passtukje met die keperband. Dat werd dan gespeld. Het mutsje ook met die keperband. Dit is nog weer dat munkje. Dat is vastgespeld. En dan hebben we nog de kleine kant. Die is al vastgeploeid. En ook met spelden vastgezet, dat ze het strakjes gewoon op dat munkje kunnen vastmaken. En als ze een oetes gelag, allemaal die onderdelen die dan gestikt moeten worden en zo. Dat is even de 1000 euro of 3 weken, of wie gaat zoiets als je op die oven erbij zit? Als we op de oven erbij zitten, we tellen altijd 8 ovenen van 2 uur. En in principe, we beginnen meestal met het
nijmachinewerk. En dat zien de linten, dus de kant aan elkaar zetten. Dus als dat gedaan is, dan kunnen mensen ook toes, want dit kunnen ze heel fijn toes doen. Dat dus met de hand moet het geplooid worden. En als je dat wat doorleert, dan gaan we alweer naar de volgende stap over. Dat kunnen mensen heel fijn toes doen. Die niet met een nijmachine kunnen nijden, die kunnen dat dan toes doen. Maar het is niet zo van, we doen even een paar oefeningen dat ineen zetten. Dus de reden dat ik vraag is vrij simpel. Met de boer Broerlof begint men al hoors voor de zomer. En dat is natuurlijk een van de redenen, is dat er enorm veel tijd in gaat zitten. Ook alleen maar om bijvoorbeeld een kap te maken. Ja. Dat duist je niet even. Nee, dat duist je niet even. Ik heb hier het stukje stof, dat is een lint, daar hebben we er 4 van. Dat wordt dan in elkaar gestikt. Hier hebben we de lint, het kant met de satinen band. Dat wordt ook allemaal in elkaar gestikt en dat krijgen de mensen nemen dat dus allemaal weer fijn mee naar huis en kunnen dat toes gaan plooien. Dus ze krijgen inderdaad heel veel hoeswerk mee, want het zijn 2 keer 7,5 meter. Dan heb ik hier nog het muntje. Daar wordt de isodraad op vastgestikt. Het zijn er 2 voor de stevigheid. Dit is het muntje van stof. Daar komt dit dadelijk in. Dan heb ik hier het passtukje. Daar is nou de ketelband aan vastgestikt. Het mutsje, ook de ketelband vast. En hier zit een draad doorheen door het ronde gedeelte, zodat ze dadelijk heel makkelijk kunt plooien. Hetzelfde is bij het sluiertje. Aan de ronde kant de kant en bovenaan een draad om het te plooien. Dus als ze hiermee, iedereen neemt dan zelf de materialen mee naar huis, zodat ze toes ook eraan kunnen werken, ook aan de kant. Maar ook de linten, die moeten dus omgedraaid worden en dan ook goed gesteven worden, dat dat mooi blijft. En dat doen ze allemaal toes? Doen ze toes, ja. Dus dit was stap 4. En dan komen we nu tot stap 5. Stap 5. En dan zien ze ook een beetje wie het echt daadwerkelijk wordt allemaal. We beginnen erop te lieken. Ja. Ik heb hier de lente weer. We hadden er 5 delen van deze lente. Daar hebben ze aan elke kant van de toer hebben ze 2 lenten hangen. Eentje langer, eentje korter. En dan komt... Heeft dat nog een betekenis dat de ene langer is dan de andere? Nee. Het heeft wel dat een betekenis als de toer mooi versierd is. Dan heeft het een betekenis dat de mensen een beetje een hogere stand hebben, zeg maar. Dus je wat meer aan de veut op zien Venus gezag. En dat is dan in de toer tot oerdracht brengt. Ja, precies. Ja. Het 5e lint, dat doen we weer in 2 delen knippen. Want dat zijn de vleugeltjes die dadelijk boven op de toer komen. Dan hebben we deze kant met de satinen lint. Hebben de dames toes geplooid en dan kunnen we het er zo uit te zien. Dat is het beroemde hoeswerk, zeg maar. Ja, het beroemde hoeswerk. Dan heb ik dat muntje. Muntje met de isodraad. Dat gaat hier in het mutsje van het muntje, van het stof. Dat wordt hier bovenin heel netjes dichtgemaakt. Fijn naar binnen gevouwen. En zo dichtgestikt met het nijmachine. We hebben de kleine kant. Die hadden we al gespeld in plooien. En dat doen we hier dan zo verder op vastspelden. Zodat het dadelijk met het nijmachine vastgestikt kan worden. Dus dat is echt allemaal die losse onderdelen die weer op de millimeter versierd en langzaam opgebouwd. Ja, ook het plooien op zich van dit kant, dat heeft een speciale
werkwijze, zeg maar. Mhm. Om het heel duidelijk te maken, kan ik hier de toer laten zien, wie er in elkaar gezet is. En dat is dus een echte toer. Dat is een dat is echte één onderdeel van de kap. Ja. En dat is de toer. Ja, de toer. Hier bovenop zit de kant. Die wordt zo van hier door, gans naar onder toe gedaan. Hier heb je het vleugeltje. Dat kun je gewoon hier en door. Dat is een beetje uitmeten met centimeters, hoe dat precies opkomt. Het muntje zit hier. Hier zit ook dus Vlieselien Creatief met de IJzerdraad in. Dit is dat kleine kantje, waar die speeltjes hierin zitten. En de linten hangen hier aan. En uiteindelijk komt dan op het laatst de franje erin. En bloempjes komen er nog in als versiering. Dit is dan de toer. En dan hebben we nog de ondermuts. Dat is deze. En de ondermuts, dat is dus het gedeelte wat op de Ja. hoor zit. Ja, Van wat op de de dame. hoor zit. Ja. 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 Dit is het mutsje. Als je ziet, is het heel al zo geplooid aan het passtukje. Dit is de gesteven kant. Mhm. En dan zit dan nog met speltjes half vast. En dan moet dan met de hand vastgezet weer. Hè? Met elk beugje mee te pakken. Dat het heel goed vast blijft zitten. Het sluiertje komt er dan uiteindelijk aan vast. Wat ook geploeid is door de dames. En uiteindelijk komt dan hieronder nog leedontrood eraan. Om het ook stief te houden en te kunnen buigen naar de vorm van die kop, zeg maar.